Marco en ik hebben een scenario zelf bedacht, eigenlijk ons eigen sprookje geschreven. Een compleet gek, spannend sprookje. Zoals alle sprookjes vol verwondering, vol spannende avonturen, gekke momenten. En dat zijn zoveel geweldige momenten die natuurlijk in heel veel verschillende spannende dansscènes kan uitdrukken. Dus dat is ook wat we op het toneel gaan zien. Heel veel verschillende scènes met heel veel verschillende karakters erin. Wat ik heel mooi vind ook aan deze productie is eigenlijk vooral de samenstelling van de groep. De junior compagnie mensen met mijn ishers. En wat ik al zei, er is zo'n groot wederzijds respect naar elkaar toe. Dat het eigenlijk alleen maar een feestje is om met hun samen in de studio te zitten. Je voelt gewoon hun drive, hun eagerness om de skills van elkaar te leren. Zij zijn zo ongelooflijk getalenteerd. Zij willen zo graag deze collaboration aangaan. Dat is eigenlijk een mooi compliment als choreograaf. Dat je die eagerness voelt. Maar ook gewoon de samenwerking onderling. Dus als we iets moeten maken, wij weten wat wij doen en zij weten wat zij doen. En op de een of andere manier, ook al zijn ze het niet gewend, het is toch heel fijn om samen met hun iets te maken. En ze komen zelf ook met heel veel ideeën. En ja, ik weet niet, we hypen elkaar echt helemaal op. Dus er komt altijd iets heel vets uit als we aan het samenwerken zijn. Dus dat is heel chill. Het werkproces is heel leuk, omdat het is altijd heel mooi als het bij elkaar komt. Ja, hip-hop en ballet, dat vind ik altijd wel echt een hele mooie combinatie. En het is natuurlijk wel in het begin even zoeken geweest, maar al gauw hadden we wel een hele leuke klik met elkaar. Dus dan ging het best wel snel, wat ik best eng vond. De eerste paar dagen dat we denken van wow, we creëren best wel snel, zeg maar, uit het niks. Marco en ik zijn bijna als een getrouwd koppel soms. Daar word je helemaal gek van. We zeggen ongeveer hetzelfde op hetzelfde moment en kijken elkaar echt aan van wat doe je man, doe even normaal. Maar het is echt ja, heel geweldig om samen te werken daardoor, want we vullen elkaar niet alleen aan, maar we helpen elkaar en we denken hetzelfde. En nou ja, inderdaad soms eng, maar eigenlijk heel super. De reden waarom het echt goed klikt met Ernst is omdat ik denk dat we niet in elkaars vaarwater zitten. Ik bedoel, ik ben toch verantwoordelijk voor de hip-hop en hij voor het ballet. En samen zijn we eigenlijk verantwoordelijk voor het totaalplaatje. En we inspireren elkaar alleen maar. Soms weet ik het gewoon even niet en dan trek ik mij terug en dan springt Ernst meteen de dansvloer op en dan gaat hij daar aan tweaken of een beetje aan choreograferen. En dan weet hij het even weer niet. En dan zie ik weer plots allemaal mooie nieuwe dingen gebeuren. Dus. En dat gaat al 6 weken zo. Dat gaat eigenlijk al zodra wij de studio in gaan samen, gebeurt dat. It's been amazing how Marco and Ernst have really made the characters so clear. You see the Seven Dwarfs, you see Rapunzel, you see the Witch, you see Red Riding Hood, and you know immediately that those are the characters. And not because they'll be dressed up like the characters, but you can see in just the steps that they've created, and the gestures and the facial expressions and the situations that we've been put in, you know immediately who everyone is. 2-1-ta-ta, 2-1-ta-ta, 1-2-1-ta-ta, 1-2-1-ta-ta. In Grim hebben we heel veel dansstijlen bij elkaar, maar ik ben vooral ook heel erg blij met wat we met onze junior company dansers hebben gedaan. Ze hebben heel veel creatieve input gehad. Iets wat de ishers heel erg gewend zijn, maar misschien balletdansers, juist de jonge dansers, niet altijd. Maar ze hebben echt een groot deel van de voorstelling samen met ons gemaakt. Ze hebben zelf input gehad in de choreografie.
Ze zijn mezelf met heel veel ideeën gekomen. En daardoor is het een hele individuele, spectaculaire voorstelling geworden. Die echt ook van hun is. I think that the audience will really enjoy watching this choreography, and because it's really alive and it's with a lot of energy and changing range of movements. They are like low and like some people are jumping, or like people from the Ish company, they like do some turns in the air and we'll do some turns on the floor. And I think they will like see these differences and also between classical and hip hop. And I think they will really love it because the combination it's really nice together. Ik denk eerlijk gezegd ook dat je dat echt wel als publiek ook gaat meekrijgen op dat podium. Hebben we ook een beetje gemerkt en gevoeld bij Narnia. Daar voelde je al een kleine sparkle. En ja, ik zeg het vaker, maar waar we Narnia achter hebben gelaten, qua niveau, qua sfeer, qua gevoel, dat is nu ons vertrekpunt geweest van Grimm. En we zijn nu alweer 6 weken verder, dus je kan je wel voorstellen wat voor vuurwerk dat het op het podium gaat opleveren. Nou, we zijn er wel bijna, nog een paar dagen, maar er moet in die laatste paar dagen enorm veel gebeuren. We gaan het toneel op, alle elementen van de voorstelling moeten samenkomen. Video, kostuum, het licht en natuurlijk de dans, heel belangrijk. En ja, ik kan niet wachten, want het is het moment waarop ons sprookje echt werkelijkheid gaat worden. En ja, ik ben zo benieuwd en kan niet wachten om het aan iedereen te laten zien.